Ik zit heerlijk nu even. Ik heb zo'n goed gevoel. Net een heerlijk optreden gehad bij Radio NL. En ja, fantastische mensen zijn fantastisch. Het publiek is echt helemaal meegaand. En allemaal levensliefhebbers, dat kun je gewoon merken. Nou, net Gerrit Joling geweest. En ik zit lekker hier op mijn gemak hier op het stoepetje even bij te komen. En ik ga zo direct lekker naar huis toe, mijn spulletjes pakken. En vannacht lekker... Heerlijk. Laat me raden, naar dochterlief. Onder andere. Nee, die gaat als een trein. En daar ben ik ontzettend trots op. En ja, het is zo'n lekker... het gaat zo goed. En ja, ik had natuurlijk gehoopt dat het goed ging. Maar het gaat ook gewoon echt fantastisch. Als je een restaurant begint, dan hoop je natuurlijk dat het op een gegeven moment een beetje gaat lopen. Maar vanaf de dag 1 dat ze open is gegaan, hebben ze gewoon druk gehad. Dus ze hebben ook geen tijd gehad om even tot bezinkingen te komen. En even je eigen te vinden, weet je wel, Daro. Dus ze hebben er wel af en toe even moeite mee nu, Daro. Want dat zeg ik al. Ze is 14, 15 uur per dag aan het werk. En dan gaat ze slapen en dan is het de volgende dag weer werken en dan weer slapen. Dus ja, de privéleven is een beetje voorbij natuurlijk even op dit moment. Maar ja, aan de andere kant, ja, je gaat iets opbouwen. En ik heb het zelf ook gedaan op een gegeven moment, dat ik een zaak ben begonnen. En dan weet je, dan moet je gewoon werken. Laat ik het zo zeggen, met zingen is het toch wel gestopt. Ik heb wel bij mij op de nieuwe album die eraan gaat komen, staat wel een duet weer op met haar. Dat hebben ze dus wel gedaan, maar solo wil ze dus niks meer uitbrengen. Althans voorlopig niet. Je weet niet hoe het in de toekomst gaat, maar ze heeft net tegen mij gezegd in ieder geval van, nee, ik wacht even.